Beste mensen, corona heeft het leven voor iedereen volledig op zijn kop gezet. Voor ouderen, voor jongeren, voor ondernemers, eigenlijk voor alle mensen. Dus ook voor alle ambtenaren die hier werken in het gemeentehuis. En ik mis ze enorm. Want er zijn natuurlijk ontzettend veel vragen die op ons als overheid afkomen. En daar hebben we ook hulp bij nodig. Een vitaal ambtenarenapparaat dat al die vragen kan beantwoorden. Vandaag gaan we eens even kijken wat de stand van zaken is van corona in Venray. Op verschillende plaatsen komen we. Maar we gaan beginnen bij het ondernemersloket van de gemeente. Sanne, het ondernemersloket is inmiddels 8 weken operationeel. Hoe gaat het hier? Het gaat hartstikke goed hier. We zijn met een mooi team van collega's hier en thuis aan de slag. We hebben zelfs 2 oud-collega's die spontaan zich hebben gemeld om ons hier te helpen. We hebben al bijna 500 ondernemers een uitkering kunnen verstrekken, de TOZO-uitkering, en nog veel meer ondernemers te woord gestaan. Dus alle hulp was meer dan welkom. We zien dat de piek nu voorbij lijkt te zijn. Er zijn zelfs al ondernemers die weer open gaan, waardoor ze de uitkering niet meer nodig hebben. Volgens mij mogen we trots zijn op wat we samen hier voor elkaar hebben gekregen. Dat we zoveel ondernemers hebben kunnen helpen. En wat vooral heel erg goed doet, is de dankbare woorden van de ondernemers. Daar doen we het voor. Maar Sanne, hoe ernstig is eigenlijk de situatie op dit moment in Venray? Kun je daar iets over zeggen? We spreken heel veel verschillende ondernemers en de geluiden zijn eigenlijk verschillend. Bij de ene ondernemer staat het water aan de lippen, waarbij de andere toch nog wel weet te redden. Sommigen kiezen er toch voor om de uitkering in te trekken, omdat het toch beter is gegaan dan dat ze op voorhand hadden gedacht. Dus we zien wisselende reacties. Oké, en wat is eigenlijk jouw verwachting voor de komende weken, voor de komende maanden? Ja, ik verwacht dat het kabinet nog wel met aanvullende maatregelen komt of verlenging van maatregelen. Wat dat precies gaat zijn, weet ik op dit moment ook nog niet. Het ondernemersloket is in ieder geval nog open dagelijks en we wachten af wat dat betekent voor ons als gemeente. En als we meer weten, dan gaan we daarmee aan de gang. Oké, dankjewel. Naast het ondernemersloket is er ook een loket ingericht voor particulieren. Suzanne, hoe hebben we dat eigenlijk opgezet? Het noodloket Inkomen Particulieren is een samenwerkingsverband tussen de gemeente Venray, Match voor Vrijwilligers, Synthese, Platform Lage Inkomens Venray en Stichting Leergeld. Dus mensen kunnen bellen, contact opnemen met het bureau, maar hoe gaat het dan in de praktijk? Welke vragen kom je zo al tegen? Het is eigenlijk op het moment nog redelijk rustig, dus dat is in principe heel positief. Dus dat betekent dat de mensen nog niet echt gebruik van ons hoeven te maken. De vragen die binnenkomen gaan hoofdzakelijk over een stukje ondersteuning bij het aanvragen van de bijstandsuitkering of de WW-uitkering door de coronamaatregelen dat ze thuis zijn komen te zitten. Als gevolg van de corona-epidemie zijn er allerlei noodmaatregelen bedacht en nieuwe regels. Dat vraagt ook om een andere manier van handhaving. En onze BOA's, onze politie, alle mensen die met handhaving bezig zijn, hebben het er behoorlijk druk mee gehad. Nou, we staan hier bij een van onze BOA's en we gaan eens even vragen, hoe is het eigenlijk allemaal verlopen in de afgelopen weken? Het is voor ons best druk geweest. Helemaal in het begin hebben we veel groepen uit elkaar moeten halen, moeten vertellen over die 1,5 meter afstand. Ook veel arbeidsmigranten die wel wisten dat er corona was, maar niet bekend waren met de maatregelen. Die hebben we allemaal informatie gegeven en gezorgd dat hun een afstand gingen houden van 1,5 meter. Nu zijn er een hele hoop versoepelingen bedacht van de regels. We gaan eigenlijk nu toch een andere tijd tegemoet. Minder streng misschien. En we gaan meer naar een coachende overheid. Hoe gaan jullie dat nu precies doen? Er worden steeds meer dingen vrijgegeven. Mensen kunnen naar de kapper, mensen mogen weer sporten. Het is voor ons steeds moeilijker om te zien van mag dit wel, kan dit wel. Wij gaan ervan uit dat iedereen zijn gezonde verstand gebruikt. Dat ze die 1,5 meter afstand in acht nemen. En dat wij zo samen het corona eronderuit kunnen halen. Dat wij weer naar gewoon een samenleving kunnen. Maar nu is het gewoon belangrijk, gebruik je boerenverstand, 1,5 meter afstand en blijf gezond. Oké Joop, maar een coachende overheid, wil dat dan zeggen dat we stoppen met handhaven? We blijven niet aan het waarschuwen. Als het door blijft worden gegaan met het niet luisteren naar de noodmaatregelen, gaan wij zeker handhaven.
Hey, hallo. Nel en hallo. Ben. Tja, met de carnaval stonden wij hier feest te vieren. De optocht trok voorbij. Het was allemaal magnifiek. Ja. Een geweldige carnaval en een vastelavond. En toen ineens Ja. was het afgelopen. Coronacrisis. Hoe zijn die dagen en die weken voor jullie verlopen? Nou ja, dat was meteen eindoefening. Hè? Alle annuleringen. We hadden een goed gevulde agenda. We hadden een goed gevuld hotel. We hadden ook diverse feesten en partijen op de rol staan. En dus allemaal geannuleerd. Dus het is echt nou nul. Maar ja, jullie zijn wel ondernemers. En echte ondernemers die vinden natuurlijk altijd wel weer wat uit. Jullie hebben een draai gemaakt. Wat voor een draai hebben jullie eraan gegeven? Ben is goed in koken. En ja, dat kunnen we bieden. En mensen willen heel graag de empathie en de meeleven en de sympathie. En dat is echt onvoorstelbaar geweest. Hoeveel mensen gewoon willen komen en jullie willen helpen om en toch wat af te halen. Dus we hebben de draad opgepakt. Het is een heel andere business als restaurant. Met vallen en opstaan hebben we toch een beetje het uitgevonden, laten we het zo zeggen. Want... En nu hebben we iedere week een apart menu. We hebben door de week een reguliere bestellijst die continu doorloopt en waar men ook van kan bestellen. En we houden ook rekening natuurlijk met de allergenen en met de vegetariër en de veganist. Nou, en dan op 1 juni mogen de terrassen ook weer open. Hoe gaan jullie dat aanpakken? Wij hebben besloten om het heel klein te houden. We hadden al besloten om het andere terras op het plein niet meer te exploiteren. Maar ja, nou met de corona heb je toch wat meer afstanden met minder tafels. En wij gaan niet uitbreiden zoals velen dat wel willen doen. Wij houden het bescheiden. En ik hoop dat ook de ouderen onder ons die niet een telefoon hebben en geen mogelijkheden hebben tot online betalingen of wat dan ook, die zijn bij ons welkom. Proficiat, een geweldig groot compliment voor wat jullie gedaan hebben. De draai die jullie hebben gemaakt, net als heel veel ondernemers hier in Venray, om toch die coronacrisis niet over je heen te laten komen, maar er toch iets goeds mee te doen. Nou, echt knap hoe jullie dat gedaan hebben. Een mooi voorbeeld, zoals zoveel hier in Venray. Mooi, dankjewel. Goedemiddag. Hey, hallo Deborah. Hoi. Zo. Ja, Deborah, jij runt hier Bloemenspeciaalzaak September. Ja. En nou is het zo dat heel veel ondernemers erg veel last hebben gehad van de coronacrisis. Daar hebben ze weken en maanden al inmiddels last van. Hoe ziet het eigenlijk uit voor de Bloemenspeciaalzaak? Ja. Voor ons is het ook een hele heftige tijd. Het was wel een verrassing, vond ik, dat we open mochten zijn. Want dat had ik eigenlijk niet zien aankomen. Ik dacht, wij moeten dicht. Vervolgens heb je zoiets van, yes, we mogen open. Dus ja, dan ga je toch wel aan de slag om dat goed te doen. In eerste instantie dacht ik, we kunnen veel gaan opruimen. We kunnen alles tip-top maken. Maar toen bleek dat we het echt druk gingen krijgen. We zijn erachter gekomen dat bloemen echt verbinden. Dus mensen zijn op afstand toch in staat om moeder of dochter een bloemetje te laten bezorgen. En dat is fantastisch. Dus dat maakt ons werk mooi. Maar het betekende wel dat we 's morgens gesloten waren om de bestellingen te doen. Want die hadden we heel veel. En 's middags waren we open voor de klanten. En op zich was dat wel lastig hoor. Want dat afstand bewaren en hoe het allemaal precies moest werken. Dat een beetje zoeken was het wel. En dat is nu wel een beetje op rust. Maar ja, ook de Pasen was ook heel druk en heel heftig. Dus gelukkig, maar aan de andere kant moet je wel je balans zien te vinden om dat goed te runnen met je team. Ja. De campagne Ben Loyaal, koop lokaal. Nou, die is voor de Bloemenspeciaalzaak echt wel aangekomen, begrijp ik. Ja. Maar er zijn ook wel mensen die komen spontaan binnen en zeggen, ik koop lokaal. Zo van, ik ben goed bezig. En ja, dat voelt wel goed. Ze ondersteunen de ondernemers en mensen zijn er wel heel bewust mee bezig. Of tenminste, de meeste mensen, ja. Eigenlijk hoor ik jou tussen de regels ook doorzeggen, die hele coronacrisis, die heeft ons ook nog andere dingen opgeleverd. Misschien wel positieve dingen.
Een stukje bewustwording denk ik wel. Ja, een stukje zo van, goh, ja, wat hebben we in ons centrum? Of ja, daar moeten we naartoe, want dat is van ons. En die moeten we helpen. En dat zie ik vooral ook richting horeca. Mensen willen echt niet dat straks bepaalde horeca er niet meer is. Volgens mij zijn ze wel echt allemaal zich daar heel bewust van. Dat ze daar zelf verantwoordelijk voor zijn als consument. Ja. Okay. Ja. Nou, Deborah, ook voor jou en al die andere ondernemers een groot compliment over de manier waarop jullie zijn omgegaan met deze coronacrisis. Schouders eronder en toch gekeken van hoe kun je doorpakken. En nou, laten we het beste hopen voor de komende weken en misschien wel maanden. Veel succes nog. Dank je. U heeft kunnen zien hoe wij in Venray omgaan met de coronacrisis. Bijna alle ambtenaren zijn thuis aan het werken. Het is heel bijzonder om te zien dat bijna al die 44.000 Venrayenaren zich zo keurig aan de regels hebben gehouden zonder veel gemopper. En een groot compliment daarvoor. Door de strenge aanpak in de afgelopen weken hebben wij de versoepeling van de maatregelen zelf verdiend. En dat is ook goed. We zitten op het scharnierpunt in de crisis. Als we erin slagen om met z'n allen de regels vast te houden, namelijk 1,5 meter afstand houden, de handen wassen, geen grote groepen bij elkaar, zoveel mogelijk als kan thuiswerken, dan kunnen we opnieuw een grote slag maken. En ik roep u ook daar allemaal toe op om dat te blijven doen. We kunnen niet op iedere hoek van de straat een handhaver neerzetten, een politieagent die zegt, let op, hou je aan die regels. Er wordt opnieuw een groot beroep op u gedaan, op uw eigen verantwoordelijkheid om het risico klein te maken en zelf verantwoordelijkheid te pakken voor uzelf en voor uw naasten. Volg de instructies op van handhavers, politiemensen en andere mensen die u wijzen op het moment dat de regels al te soepel worden gehanteerd. Let daarop, alleen samen komen we door het toepassen van die regels goed uit deze crisis. Ik wens u alle goeds en graag tot een volgende keer.